gelukkig, Rob. We begonnen ons al een beetje zorgen te maken. Natuurlijk weet jij welke tuin er bij deze mensen past. I'm gonna find them off. Die tuinier moet er natuurlijk alle ingrediënten in zitten die ze mooi vindt. Ze wil graag een Engelse boorder hebben die verhoogd is. Komt daar die schutting, er komt een verhoogde boorder voor van natuursteen. Voor die boorder komt het grasveld voor het hondje, want dat wilden ze ook dolgraag. Er komt dus heel grasveld in een organische lijn. Schutting die schiet ook al op. En is die fraai of niet? Dit is kokos. Nou, je kan die afmeting en die kan je net zo lang laten maken als je wil. Je kan een deel van 2 meter laten maken. Hebben wij ook gedaan. Dan krijg je eigenlijk zo'n heel lang stuk. Kijk, het zijn verzinkte palen. Het hele raamwerk is verzinkt. Dit zijn verzinkte palen. Daar valt hij tussen. Maar je kan ook een hardhoutpaal neerzetten. Er zijn sommige mensen die vinden dat mooier. Ik vond dit veel mooier staan. Het makkelijke met dit is dat je het zo helemaal kan laten begroeien. Je kan er zo klimop tegenaan laten groeien. Dan wordt het een hele groene wand. Maar ja, ik vind die uitstraling van het kokos in deze tuin met al dat grijs heel erg mooi. Ik heb hier een Rosa Jourdan ingezet. Nou, dat is een geweldig bloeiende roos. En deze takken zijn heel erg belangrijk. De meeste mensen denken, knip maar weg, want dat steekt zo. Maar dit zijn de takken van vorig jaar. Kijk, die heb ik zo opgebonden. Wat houdt het nou in? Omdat die horizontaal is, dan loopt die hier uit. En dan wordt dit één tros met bloemen. Dat is zo mooi met het kokersysteem. Kijk, je prikt ze zo vast. Kijk, en in dit geval is het een roos. Maar je kan er ook klimop tegenaan laten groeien. Maar dit wordt dus één wand met prachtige roze bloemen. En nu hij klaar is, ligt er een tuin met prachtige Engelse borders. Precies zoals Annie het in gedachten had. Nou, er was een wens om overdekt in die tuin te zitten. Nou, dat kan, dat hebben we hier gerealiseerd. Schuurtje erbij. Ja, en ze wilde graag een beetje Engelsachtige tuin met een border en een grasveld. En hier zit toch een gedachte achter die tuin. En, ja, top, kom hier, top. Dat die kussen. Ja, helemaal top. Corrie, dank je wel. Valt de jelmen mee? Vind je het prachtig?